verloren droom. Met trein naar Leiboden, alles in tas pakt en op station, maar ook eerst zuiden ons slooplek. Dat valt nog niet zo, maar gelukkig heb ik een adresje waar ik meer als welkom ben. Ik wil geen voordelijke beer, want morgen is de dag. Om 4 uur loop wekker af. Ik zuid mijn bult binnenkander en hoors me naar het centrum van stad. Door is dan huilen drokte. Vandaag gaat het gebeuren. Ik loop me, zo lang heb ik ze naar uitgekeken en nu is het ja zomaar zover. Ik loop mijn inschrijfnummer zijn en maar achteraan staan. Om 8 uur mag ik dan toch voort. Ik rie alleen, lekker. Ik hou met geen een rekening te houden. Langzaamaan wordt licht. Dit is jouw cadeau. En wat later komt Sunder ook nog bij. Scheuren ben zichtbaar en dat is ook mijn hout. Zo schuivel ik me door daarheen. Het gaat me roken. Maar bij haar lang komt een man om mijn touw en houd ik van thuis af. Zo je toch te loer binnenkomen en dan is het naar dakken touw, tegen straffe wind en naar een huilen toe. Maar ik wil je nog niet opbouwen en neemt je weer erop, stoot toch weer op thuis. Maar een vraneker is het over en uit. En in een vindt het helemaal niet zo slim meer. Ooit wil ik ze als steen toch schuiven. Maar weer als een nachtriedend lidkoord ben ik niet komen. En die winter was er ook al dag in ijs. Een droom zal voor altijd blijven. En sinds deze week word ik heel zeker. Op kunstijsbaan, die woensdagmiddag, waar mijn schuivel stond, het ijs veel te hard vroren en fouten deden ook zeer. Kleindochter werd mij af een schuimmoor voorbij snitterd. En rij bij me, ik heb al meer dan 20 rondjes om me. Maar voor mij was mijn schuivelnamendag geen succes. En ik vrouw me dan ook stiltjes af. Moud ik dit nog wel willen? En als ik ten faal? Het vuilde als een verloren droom. Maar ik vond het zo slim niet meer. Het was mij zo wel goud. En ik kende vrede met hem. Ben al 65 geweest. Mijn pa is nooit naar Damrit schuivel met mij. 3 weken zei ik best en heb nooit weer eenmaal schuiveld. En hij was daar dan maar 50. En nu heb ik nog schriften bij, want ziet ik deur. Op 4 januari dit jaar, weer met kleinkinderen ging ik naar kunstijsbaan. Het was een stapeldrak en je moest oppassen om niet te vallen. Maar ook als je stilstond, kon je nog verkeerd aflopen. Aan de kleindochter van 5, die kon niet remmen en tikte met haar schuivel tegen mij aan. Ik val onderste boven, knaai dubbel om het gat en enkel broken. Mijn ijsbewijs voor Noorderonder heb ik al inleverd en het is nu wel heel duidelijk geworden. Deze oma schuivelt nooit, nee, nooit weer.